Nu, hoe zie je een echte glimlach? Hoe zie je dat? Iemand een idee? Ja, laten we eens zien of dat... Is dit een echte of een valse glimlach? Wie denkt echt? Ja? Ja? Oké, okay, heel goed. En is dit echt of vals? Echt? Ja, echt. Wel, een echte glimlach wordt gekenmerkt, inderdaad, ik zag al personen aan hun ogen aan het wijzen, met de kraaienpootjes. Dat is de kringspier rondom het oog. Duchenne heeft dat ontdekt, psycholoog Duchenne. En die trekt samen als echt in de prefrontale cortexregio van het brein er echt plezier, blijheid wordt ervaren. En dan gaat dus de orbicularis oculi, de kringspier rondom het oog, samentrekken en dan zie je die kraaienpootjes. Dus hier is dat niet echt zo duidelijk te zien, volgens mij, hoor. Hier zie ik geen kraaienpootjes. Dat is echt een heel brede glimlach, maar... Dit is niet echt een sterke samentrekking. Is dit een echte glimlach? Hand opsteken? Nee. Is dit een echte glimlach? Hand opsteken? Ja, je kunt het niet zien, inderdaad. Dus zo kan je geen glimlach onderscheiden van een valse. Hè? Een echte van een valse kan je niet onderscheiden. Is dit... Wie denkt dat dit echt is? Echt, ja. Wie denkt een echte glimlach? Dit is helemaal geen glimlach. Dit zijn micro-expressies. Dit is iets totaal... Ja, zelfs geen micro-expressie, macro-expressie. Maar dit is iets helemaal anders. Wie denkt echt? Maakt? Huh? Niemand die denkt? Huh? Slechte feest. Wat, wie denkt dat de vrouw echt is? De vrouw echt? Nee. Wie denkt dat de man echt is? Ja, wel. Gaat gemakkelijk, hè, als je weet waar je naar moet kijken. Wie denkt echt? Nee, ik zie niks aan de ogen gebeuren. Rond de kringspier rondom het oog, geen kraaienpootjes. Ja, kraaienpootjes wegens ouderdom is iets anders. Hè? Wie denkt echt? Hier zie je niets aan de ogen. Het is een beetje voor de leut, toch, die foto. Wie denkt echt? Ook een valse glimlach. Dus oefen jezelf de komende week en kijk naar de ogen als iemand glimlacht. En kijk eens wat er gebeurt. Een andere vraag voor jullie. Wie van deze twee dames voelt zich het meest aangetrokken tot jou? Is dat dame A die meer aangetrokken is door jou of dame B? Wie denkt A? Wie denkt B die jou liever heeft? Goed. Waarom denk je B? Ja? Nee, als je kijkt geïnteresseerd. Iemand anders, wie denkt B? Haar ogen. En wat zie je aan de ogen? Grote ogen, inderdaad. Goed gezien. Dus in de ogen zie je enorm veel. En de ogen zijn een van mijn favoriete thema's, omdat dat volledig onbewust is. Ogen kan je niet onder controle hebben. En vooral niet de pupillen. Er was een onderzoek in Amerika waar ze 1000... mannen, 3 foto's lieten zien. Een landschap, een baby en een vrouw. Bij het zien van het landschap of de baby bleven de pupillen bleven hetzelfde. Bij het zien van de vrouw werden de pupillen tot 4 keer zo groot. Hetzelfde onderzoek bij 1000 vrouwen. Landschap, baby en knappe man. En je kan het al raden wat het resultaat was. Bij het zien van het landschap of de knappe man bleven de pupillen hetzelfde. En bij het zien van de baby werd het een conclusie. Vrouwen worden niet bekoord door het mannelijk lichaam. Nee, het gaat om de pupillen. Hè. Pupillen kunnen tot 4 keer zo groot worden. Hè. Tot 4 keer zo groot. En gaat volledig onbewust. Wel moet je weer rekening houden dat het onder dezelfde lichtomstandigheden is. Hè. Dus als ik hier recht in dat licht ga kijken, ja, dan telt het niet. En ook, kijk, elke persoon heeft een andere grootte van natuurlijke pupillen. Dus kijk, maak een baseline. Wat is normaal voor die persoon onder die omstandigheden, in die situatie? Begin je over geld te praten en de pupillen worden enorm groot, wel dan weet je dat het goed zit. Dus grote pupillen betekent positieve gevoelens. Liefde, sympathie. Er is een uitzondering en dat is angst, grote angst. Als iemand wegloopt met grote pupillen, blijven niet achtervolgen. Maar gewoonlijk is grote pupillen... Liefde, sympathie, interesse en zo verder. Is een goed teken. Dus het antwoord op deze vraag is heel eenvoudig nu. Je ziet dat dame B inderdaad heel grote pupillen heeft. En dat is het meest relevante manier om te weten of iemand tot jou is aangetrokken. Ook Sandro heeft het daarover gehad. Kijk naar de pupillen.
En lichaamstaal is een enorm handige manier om te voorspellen of dat iemand succesvol is in leiderschap of niet. We hebben vorig jaar samen met de groep van de practitioners van de lichaamstaal de uitslagen van de verkiezingen voorspeld, 2 weken vooraleer dat België ging stemmen. En op de krantenkoppen was er dan te lezen, de uitslag is nu al bekend, aan de hand van de lichaamstaal van de politiekers. En 2 weken later, toen dat België had gestemd, bleek dat onze analyse voor 85% correct was. Dus lichaamstaal is echt een heel goede manier om te kunnen voorspellen, non-verbaal, zonder dat iemand ook maar een woord zegt, of dat iemand een leider is of niet. En jij kan dit ook, je kent misschien de serie Lie to Me. Alles wat je daarin ziet, dat is, het is een beetje aangedikt natuurlijk, voor het spannend te maken, maar dat is mogelijk. En jij kan dat ook, en als je weet hoe, als je weet waar dat de schakelaar is om het licht aan te steken, dan kan je dat heel gemakkelijk vinden. En mijn passie voor lichaamstaal kwam omdat ik altijd heel geboeid was. Wat motiveert mensen? Wat gebeurt er bij hen? Wat voelen ze? Wat ervaren ze? En als klein kind of jongen, ik was echt niet zo succesvol op school. Ik hoorde dezelfde bij de groep. Ik kom uit Polen ook. Er was ook wel wat racisme bij het Vlaams blok in der tijd en zo. Dat is niet gemakkelijk. En mijn Nederlands was toen ook nog niet zo goed. Dus ik hoorde er niet bij. En sociaal ging dat eigenlijk niet zo goed. En ik was echt geen leider op school toch niet. Ik was wel een leider in de trainersclub van mijn vader, die Olympisch trainer Schermen was. En daar gaf ik dus les aan kinderen van 14 jaar. En daar was ik dus wel de leider. Want er was een groot verschil tussen de schermles en waar ik trainer was en de school. Dus je kan dat nivelleren. En ik heb het leren nivelleren en leren in balans brengen dankzij lichaamstaal. Omdat je kan zien en begrijpen wat er bij anderen omgaat. En zelf ook een bepaalde lichaamstaal kan cultiveren, kan aannemen, kan leren. En door de feedback dat je krijgt uit jouw eigen lichaamstaal te analyseren, weet je wat er bij jouzelf gebeurt. Dus het is een ideaal kompas voor jouw emoties, voor jezelf te begrijpen en ook anderen te leren begrijpen. En daarom is lichaamstaal een voorspelfactor van leiderschap, maar ook je spreekt de taal van leiderschap. Nu, lichaamstaal is ook een andere belangrijke taal. Van wat zou lichaamstaal nog een taal kunnen zijn? Iemand een idee? Wat is de belangrijkste taal van de wereld? Van de liefde. Ja, inderdaad. Ik ga jullie een kort verhaal vertellen. Er was een vrouw, alleen thuis. Er klopt iemand op de deur. Tot de deur open. 3 mannen staan daar. En vraagt, wie zijn jullie? Wel, zegt de man vooraan, ik ben succes, dat is welvaart en hij is liefde. Mogen wij binnenkomen? De vrouw zegt, nee, mijn man die is niet thuis. En hij heeft gezegd, ik mag geen mannen binnenlaten als hij er niet is. Maar hij komt binnen een uurtje terug, dus wacht even. De man komt thuis, vraagt, zeg schat, wat zijn die 3 mannen hier aan onze stoep? Ah, zegt ze, dat is welvaart, succes en liefde. Maar waarom heb je ze niet binnengelaten? Ja, je toch gezegd dat ik geen mannen mag binnenlaten als jij er niet bent. Wel, vraag ze voor te binnen te komen. We kunnen ze best wel gebruiken. Dus vrouw doet de deur open. Mannen zitten er nog steeds aan het wachten. Vingers te draaien. Zegt, jullie mogen binnenkomen. Kom binnen. Ah, nee, zegt, succes. Je kan maar 1 van ons tegelijkertijd binnenlaten. Ah, oei, zegt de vrouw. Oké. Ze gaat terug naar binnen en zegt van, je kan er maar 1 van binnenlaten. De man zegt van, goed, oké, ik laat een succes. Ik heb meer succes nodig. Ja, zegt zij, ik heb toch liever voorkeur voor welvaart. Dat is rijker, dat is dieper. Ondertussen komt de dochter van de trap en heeft het gesprek ook gehoord en zegt van, zeg mama en papa, ik heb in dit gezin denk ik dat we meer behoefte hebben aan liefde. En vrouw knikt en zo de deur open, terug. 3 mannen staan er nog steeds, zegt van, liefde, we zouden jou graag uitnodigen. En de 3 mannen stapelen tegelijkertijd naar binnen. En ze vraagt van, je hebt toch gezegd maar 1 tegelijkertijd? Ah, zegt liefde, als je succes had gekozen, dan was hij alleen binnengekomen. Welvaart gekozen was hij ook alleen. Maar waar liefde gaat, gaat iedereen.
Mooi verhaal. Nu, als je terugdenkt aan de vijf belangrijkste en de leukste, de meest diepe, de meest gelukkige ervaring in jouw leven. Als je daar een beeld van zou maken, nu aan zou denken van, hoe is dat beeld? Waar ben ik? Wat zie ik? Hoe ziet dat beeld eruit van die vijf belangrijkste, van die vijf meest gelukkige momenten? Ben je alleen of ben je met iemand? En de taal van de liefde is, denk ik, de meest belangrijke taal, zoals iemand in de groep heeft gezegd. Als iemand naar jou glimlacht, hoe voelt dat? Hoe voelt dat als iemand jou aanraakt? Misschien ben ik geïnspireerd omdat ik, Kasia en ik, binnen 3 weken gaan trouwen. Ja. Misschien heeft het daarmee te maken dat we over liefde bezig zijn. Maar zeg nu toch zelf, als de meest gelukkige momenten deel je met iemand anders. En als iemand jou volle aandacht geeft, met grote pupillen aankijkt, recht naar jou, tenzij het te sexy is, maar recht naar jou kijkt en jou alle aandacht geeft, hoe voelt dat bij jou? En er zijn heel veel cursussen in België waar je de taal van leiderschap kan leren. Er zijn ook heel wat cursussen waar je de taal van de liefde kan leren. Maar bij het Centrum voor Lichaamstaal zijn we specialist in de twee. En daar focussen we op. En dat is ook onze bedoeling. En als je interesse hebt in de cursus, je hebt een bestelformulier gekregen. Je kan tot en met dinsdag, is het 20 september, denk ik, kan je inschrijven voor de practitioner die plaats heeft op 15, 16 oktober. Die van 15, 16 oktober, die is bijna volgeboekt. Die van 5 en 6 november, daar zijn nog wat plaatsen vrij. Dus tot 20 september is het 20% korting. En de kostprijs is €704 dan met korting erbij, inclusief BTW. Of je kan starten met de 101 geheimen van lichaamstaal. Dat is de DVD die we aan de ingang hebben, die je bij Kasia kan meenemen vanavond voor slechts €50. Als je geen geld bij hebt, neem er gewoon eentje mee en we vertrouwen erop dat je het wel op onze rekening stort. En dan komt dat wel in orde. Ik hoop dat jullie ervan hebben genoten. En dankjewel. En een heel hard applaus voor de trainers vooral. Want... Sommigen van hebben echt 2 maanden zitten zweten voor vanavond. Dus, en we zijn echt heel dankbaar dat jullie erbij zijn. Ook veel plezier vanavond. Dankjewel dat jullie er allemaal waren. En... veel succes en liefde vooral.